nu eens kon vertellen. Dat kun niet doet de dom of hoe te mooi. Het is een eerlijk hoe vertelt de story. Gebeurt met de man en met zijn vrouw. En de man die trouwde was al get op jaren. En ze was jong en had een schoen gezien. Ze zag ook man en kunsten eens te sterven. Ik ga dan met, want ik hou zoveel van die. Maar hij was niet op zijn kop gevallen. En dacht ik plant de kuul niet langs de weg. Ik kon de woord wel van haar te weten. Overal heeft ze niet bij mij gebeten. Hij wist zijn vrouw heel veel van een handje. Dat altijd 's middags bij haar binnenkwam. Ze gaf het beste eten in de keuken. Het handje kroeg van haar het beste grond. En op een dag zo tegen 12 uur. Dat de stel sloepen tegen de scheuren grond. Eerst vanaf de gouden hand trok goed zijn veren. Het gebeurde toen ze in de keuken stond. Hij kwam terug en zag haar met tranen. Vannacht ik droomde de doet en sprak me gewoon. En zag ik kon ik me zeker horen. Ik kom dan eens in de veers geplukt de hand. Hij zal zo tegen 12 uur komen. Zo hoor als ik stond, dat zag hij mij. Zie zag ik zweer, ik zal dan met ik sterven. Want wist de wit, ik hou zo wel van die. En hij had ze zich heukelen doet gesproken. Daar kwam de hand en pikte aan de deur. De torenklok die sloeg je 12 uur. De hand kwam zonder veren uit de scheur. Ze stond al op de deur, ging piepen open. De hand ik kwam naar binnen weer geplukt. En in de kast de maan had zich verborgen. Ze dacht doet ik hem omholen, mij geluk. Ze winkte en ze wees met haar vinger. En zag toen hand in hand zo zonder pels. En deze zeuk zit in de kast verborgen. De kinderen waar mij hebben is de wels. De maan is uit de kleierkast gekomen. En zag toen aan zijn blik verschrokken vrouw. De hebt mij altijd voor de gek gehouden. Nu weet ik wat ik van die weten wou. De naakse woorden en verkleede leugen. Verdrijt is uit mijn noets nevenin. En alles wat ik had te vertellen. Dat geldt voor u, geen geld voor iedereen. Dat geldt voor u, geen geld voor iedereen.